jongen. Yes. Het Rising Star halster. Kijk, als je echt opgroeit, dan wil je dat niet meer natuurlijk. Ach, daar komt ze. Oh. Met Yvonne. Nee, met Senna. Oh. Ga jij nog niet vaak genoeg met haar kleintje gezien? Hey, Gea Ja. en Senna. Oh, wat zijn ze toch mooi, hè? Ja, Oh. Frida en Wimmy en ik denk Willem. Wat zijn ze toch prachtig als je ze dan weer kunt. Echt fantastisch. Geweldig. Eventjes hoor. Wat zei je? Ze zijn echt geweldig prachtig. Joke. Denk je dat ze hun naam kennen? Misschien. Sommigen misschien, meer de klank. Ja, ja. En Yvonne. Er staat wel stroom op de draden. Kijken jullie uit? Kan ik hier staan? Ja, wel voorzichtig. Niet tegen het stroomdraad. Horen ze ook bij elkaar, vinden ze? Ja. Want ik ben er niet altijd van. Yellow en Gea. En Wietse. En Senna. En Hester. Willem. Frida. En Wimmy. En daar ben Jacobien en Yvonne. Feest. Gea en Senna. Hey Gea. Wimmy. Senna. Yellow. Wietse. Hester. En Willem. Dat is Marije. Nee, Mathilde. Mathilde en Ginny. En Marije en Geertje. En Sjors. En dit is denk ik Willem. En Wimmy.
Broer en zus, hè? Ja, precies. Ja, je bent zo schattig, jongen. Nou, dit is Woende. En op Joke, haar shirt, staat Lianne. Dat is zijn grote zus. Doe je nou Dan lijken ze op elkaar. Ja, wel een beetje. Vooral de oortjes. Jawel, toch? Nou, wat ben je groot. Oh. Au. Yvonne en Rinske en Boefke. Ja, zeg dat. Woende. Ja, kijk maar uit. Het is niks dat je een mooie jongen bent, maar je denkt natuurlijk dat je alles mag. Ja, Boefke best wel. Ja. Leuk? Oh, hallo. Hoi. Zeker. Het is net of hij van aandacht houdt. Ja, zeker. Maar een beetje maar. Klein beetje. Hè? Ik heb er gemist sinds januari. Echt wel? Nee. Het is toch wel Kijk nu, wat gaat ze doen? the one and only. Ja, ze die hebben weg. Hi. Een knappe jongen. Het is ook een beetje kundig. En wat ze nu opeisen, ze uit nu de plek op. Yveske. Nee? Uniek. Was nog een appel? Oh. Nog één? Tje. Zo. Rijsie. Het ik in haan. Krallen het in haan. Sally. Ja, daar loopt ik. Nou, hier. Ja, de hest al haan. Hey.